Wat een zangeres, Davina Michelle. Je hoort Kelly Clarkson dus in Amerika even bij een televisieshow en dan even die nummercover. Kijk, zo kan het ook, zoentjes is wel. En de bregen naar de volgende artiest en Davina Michelle is net zo heel ingewikkeld te doen. Want Boas Roelevink, ooit in Friendship Band, maar in Haas opgegroeid. Sinds ik het dan goed heb. Zuid-Afrika opgegroeid. Ook zelfs daar nog, ja. Geboren in Franeker, opgegroeid in Zuid-Afrika en nu woon ik in Harlingen. Ja, en wat best dan meer? Friendship, Zuid-Afrikaan of oude zoon? En ja, het is een beetje lastig. Ik voel me nu wel heel erg thuis in Harlingen. Hartstikke mooi, man. Davina Michelle. Ja, hij zat in de finale, die zat in de jury van. Doe eens mij niet onder het programma, maar ik even deel zetten. We Want More, dat wie een SBS 6 programma. Yes. Zij zit in de jury. En Ja. ze is volgens mij redelijk enthousiast toen die, hè? Ja, ze vond me een leuke jongen. Ja, dat Mooi krul. Mooi krul, haar leuk gejeld. Ja, ik weet er alles van met mijn krul. we hebben gewoon lenen. Ja, daar kom ik het hoes niet meer in. Maar het is goed zo. Leuk, kijk achter de schermen, want ik had het idee dat zij wel een echte vakvrouw is. Ja, en zij was eigenlijk een van de enigen die achter de schermen nog naar ons toe kwam. En we de hele groep van finalisten nog even aansprak. Okay, jongens, succes. Ja. En daarna kwam iedereen, maar zij was daarvoor al even gekomen. Dat was heel leuk. Doe bij zanger, leest toen nog van haar iets? Wat zei ik, zangeres? Techniek, dat soort dingen? Of les op haar? Of? Ja, je ziet heel veel dingen bij mensen waarvan je denkt, hé, dat is even handig. Dat moet ik even ophouden. Toch wel. Onthouden. Ja, en dat komt wel. Ja, van de Fien heb ik ook een paar dingen. Per je vriend kreeg een appje van een goede vriendin. En die zei, oh, ik ben in Haas. Volgens mij wie het woord braderie of zo wat heen. En ik ga een jongen spelen in jongen. Tolchips, volgens mij. Volgens mij, zeg maar, dus die is ergens op een lieds plakje ergens. Ja, in de brouwerij. In de brouwerij. Nou, dat is hartstikke tjerke, maar... Ja. Mooi plekje. Maar liedsplatje, dit moest even zien. En nou, dan kreeg ik een appje, dan had hij uitnodigen. Dan heeft gelukkig heel snel mij die hier. Ja. Hier is toen op dat moment al het idee van ik wil straks de muziek in en ik wil een band mij gaan, ik wil de wereld in. Ja, en dat was eigenlijk wel mijn doel al van jongs af aan al. Ja. En eigenlijk door dat berichtje en doordat ik bij jou mocht spelen, is alles wat we hier nu hebben, is daardoor ontstaan. Want Jente, die staat nu achter jou, die speelt nu gitaar, maar die zei van, Bos, zullen we weer een band? Ik zei, want toen speelden ze toen nog solo? Ik speel nog alleen en toen zei ze, zullen we een band starten om je heen? Ik zei, fantastisch, want dat was mee bezig, maar ik wist nog niet, ik kende niet zoveel mensen. Ik speelde eigenlijk alleen maar in Harlingen en omstreken. Ja. En nu hebben we een mooie band van 7 man. En 5 man en 2 vrouwen. Ja, want toen was toen bij mij weer, was 16 volgens mij. Ja, 16, net. En dan ben je ietsje ouder, ben je nog hartstikke jong. En de hele draagt een band. Dat is net niks. Nee, ik vind het soms toch ook wel... Vind je het moeilijk of net? Nee, ik vind het niet moeilijk. Ik vind het heel bijzonder. Ik kijk dan wel eens dat filmpje terug van Noorderwien. En denk van, dat jonkje van 16 had niet door wat hem te wachten stond. Nee. Hey. En misschien wist nog net wat hij nou aan hoe 4 wie zit te wachten. Ik hoop het. Ik ga het niet vertellen, doe komt er zelf maar mooi achter. Stel even de band voor ons worst. Waar is mijn naam? Jente Hummel natuurlijk. Jente Hummel, Esther en Lotte op de backings. Thomas, Jimmer en Axel Swinselman hier op de keys. En dames en heren, gewoon een groep fantastische muzikanten bij elkaar. Maar een jongen met een geweldige strot. Dat ligt er nooit jaren. Dit is Boas. Buttons on
said, hey, good looking. She said, what's cooking? Whatever you've got in mind. Oh, I must be doing something right. I can tell by the look in her eyes that it's on tonight. Got the party going. We're gonna keep it rolling just as long as we can. It's on tonight. Getting down with it. Lifting up, drinking her hand. Country girls are ready to ride. We won't be stopping till the boots come off. So come on, 'cause it's on and it's on tonight. Too hard to pull the plug. Once you get it started, well, it's on tonight. Got the party going. We're gonna keep it rolling just as long as we can. It's on tonight. Getting down with it. Lifting up, drinking up that drink in her hand. Country girls are ready to ride. We won't be stopping till the boots come off. So come on. Well, it's on and it's on tonight. So come on. Well, it's on and it's on tonight. It's on tonight, dames en heren. Nou, wat een... Willem, bedankt dat je mogen staan. Ik sta hier te genieten hier op het podium. Ik heb bijna een half jaar niet kunnen spelen. Maar we zijn er weer met een fantastische band. Jongens, let's go. Said you marry me if I was 23. I want that you can see if I'm only 18. Tell me who's made these rules. Harvey, is it not you? Who are you answering to? Oh, Jenny, don't be hasty. Don't you treat me like a baby. Let me take you where you left me. Oh, leaving just upsets me. See these other men that are more educated in the AIDS department, but I did not think you cared. There ain't no problems here, but now you're looking at me like you're disgusted that I'm desperately waiting for you to smile and change your mind, to say I'm sorry and wrap my arms around your body. I really hope you forgive me in a hurry. Don't just ask me to leave. Oh, Jenny, don't be hasty. Don't you treat me like a baby. Let me take you where you let me. 'Cause leaving just upsets me. Oh, Jenny, you are crazy. First I'm perfect, then I'm lazy. I was calling you my baby. Now it sounds like you just left me. And it kills me. So, yeah. Jenny, don't be hasty. Don't you treat me like a baby. Let me take you where you let me. 'Cause leaving just upsets me. Oh, Jenny, you are crazy. First I'm perfect, then I'm lazy. I was calling you my baby. Now it's
you'll see if I've only 18. Jenny, don't be hasty. Volgende nummer, het heet Lonely Night in Georgia. En het gaat over... eigenlijk gaat het erover dat er is een man die het schreef, die is ook een muzikant. En die is veel weg van huis. En dat schreef hij voor zijn vriendin, vrouw. Ik weet niet wat het... Ik denk nu vrouw. Dit is Lonely Night in Georgia. Turn to spotlights, and my mind turns to you. You're 200 miles behind off that railroad side down, wondering how much coffee is gonna see me through. This has been our story, sad song, ever since the day you came along. Oh, it's a lonely night in Georgia, 'cause everything I do reminds me of being with you. It's a lonely night, but I'll be alright, 'cause I'm coming on home to you. I'm coming on home to you. Stoplights turn and skylines, another crowd, another town. Yeah. When all the people gone home, I'm left all alone with nothing but you to drink about. Yeah, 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 yeah. This has been our story. Time I come back home, I'll be right back out that door. It's a lonely night in Georgia, 'cause everything I do reminds me of being with you. It's a lonely night, but I'll be alright. It's a lonely night in Georgia, yeah, come on now. 'Cause everything I do reminds me of being with you. Ooh, yeah, yeah. It's a lonely night, but I'll be alright, 'cause I'm coming on home to you. Coming on home to you. Oh Lord, oh yeah, yeah. Coming on home to you. Coming on home to you.
Lonely Nine Georgia. Nou, we zijn helaas aangebroken bij ons laatste nummer, Willem. Helaas. We komen weer terug. Zodra we alles weer open gaan, komen wij weer terug, Willem. Komt helemaal goed. Let's go. I said the finest brandy, smelled the sweetest perfume. I've kissed the softest lips, ooh, even they will do. I drove the Autobahn, in the Coupe de Ville. I've climbed the Kilimanjaro. It was just a hill, and it's gonna take more to satisfy me, to satisfy me, oh, to satisfy me, oh, to satisfy me. Now listen here, baby. You're as fine as they come. You're just the softest little place I know, like a cold in rum. Got PhD, TLC, and there's so many fish in the sea. It was gonna take to satisfy me. Oh, to satisfy me. Oh, to satisfy me. Oh, to satisfy me. And it's gonna take more. It's gonna take more. Gonna take more to satisfy me. Satisfy me. Oh, to satisfy me. Oh, to satisfy me. Dankjewel. Wauw, fantastisch. Boas en Ben, dankjewel. En bij deze voor de volgende keer voort weer uitnodigen. Het is wel aardig trouwens, hè, want we hier jeder op de jaren Electric Hall is hier te gast. Een jonge generatie die doet de jaren 20 putten, als je door de muziek gaat. En ja, je waren hier haast in de jaren 60. Fantastisch, no? Maar goed, wat van deze tijd. En ik ben blij dat Boas en je bent Joert bij u de gast wijze woorden. Straks, ik meis in Marjocht en ik zit mijn groot respect de veteraan van de kast nog even aankondigen. Maar we beginnen eerst nog waarom in de tijd. Maar een bijzonder verhaal, want ja, stel je voor, je bent geen wees, maar je komt wel in een weeshoes te lonen. En je hele jeugd vindt er plak. Dan komen we uit bij het verhaal van William Lord. Intussen is er een compleet boek over hem en het Oldberger Weeshoes scrum. Daar had hij hier een wennen. Even het verhaal in het kwart. Tweede Wereldoorlog. Canadese militair komt naar Friesland. Daar Ralph Lord wordt vereerlen op Gary Bullens. Ze trouwen voort naar de oorlog in 1946. Ze verhuizen naar Canada. Komen de trijenband. William, Robert en Shirley. En William Lord. Ja, ik zou zeggen, het klinkt Canadees, maar je bent eigenlijk gewoon een liefhebber, hè? Of net? Nee. Ik ben daar geboren en getogen natuurlijk. Maar ik praat met een liefhebber. Ja, ik ben echt liefhebber. Ja, dat dacht ik. Ja. Nee, zonder meer. Hoe komt een net wees in een weeshoes te wonen? Nee, Lees dat eens uit. Nou ja, kijk, wat je zei, mijn ouders trouwen in 46. Ja. Dan gaat er een heel schip met vrouwen naar Canada toe. Mijn vader met zijn regiment terug natuurlijk. Daar gaat het huwelijk niet goed. Nee. Absoluut niet. Nee. Ik ben om mem net, hè, dat die weer psychisch wordt in de war, begrepen dat? Ja, dat ging er helemaal mis. Daar al? Of is dat dat huwelijk pas? Nee, daar is het gebeurd. Ja. Daar is het echt gebeurd. Heimwee. Ja. Zij was het enige kind van het laatste huwelijk van mijn grootmoeder. Nou, opa had er last van. Zij had er last van. Ja. En dan is het mijn
voogd, haar halfbroer in wezen, die zorgt met de rest van de familie dat wij daar hals over de kop weggehaald worden. Maar die zit nog in Nederland. Hoe wisten zij dat het daar in Zij Canada hadden- net goed ging? Ja, nou, er was een dichteres uit Friesland, die moest daarheen en die was gevraagd om daar als polshoogte te nemen, zonder te vertellen wie ze was en wat ze kwam doen. En die had natuurlijk een vernietigend rapport geschreven, dat het was onmiddellijk terugkomen. Want hoe wie jouw heid uit die oorlog kwam, hij je daar nog wat van mij? Ja, Jouw mem wie hier heimwee, ging net lekker. Nee, Dus, nee, heimwee. maar ik kan me voorstellen dat jouw heid ik een heel product mij maken. Ik weet net wat daarvan bekend is, maar hoe is die uit de oorlog? Nou ja, kijk, zij waren vrijwilligers, het waren avonturiers, het waren jonge jongens die puur voor het geld en het avontuur naar Europa gingen. Maar wel een hele oorlog mee maken. Hele oorlog, ja, en ook een heel stuk in Italië, wat echt oorlog was, bijna man tegen man. Ja. Ik voelde. Want wanneer is hij naar Europa kwam? Van welk jaar, weet je dat? In 44. 44. 44. Eigenlijk En toen één stuurden al. ze, toen ze land op Normandië. Maar goed, dat was te gevaarlijk. De eerste troepen hadden daar te veel tegenstand. Toen ben ze via Sicilië gaan. Noord-Afrika was al vrij. De Italianen hadden daar de slag al verloren. Ja. Sicilië moest nog bevrijd worden. En vanuit Sicilië konden ze dan de Duitsers helemaal langs de Italiaanse kust gaan bestrijden. Want de Italianen hadden geen leger meer. Dat was gebeurd. Ja. Nou, dat is natuurlijk een dramatisch stuk geweest van de laars van Italië naar het noorden toe. Ja. Maar goed, hij komt je te lonen, wordt verreëlen, verliefd op jouw Ja. man. Ja. Dat gaat mis. Jou worden we omhellen naar Friesland. Ja. En dan kom je in een weeshuis te lonen. Ja. Ja, In dat, het Oldburger weeshuis. ja. Hoe kom je dat horen? Nou, dat had te maken met dat mijn moeder, toen die in Rotterdam aankwam, geweigerd werd. Zij was stateloos. Nou, stateloos in die tijd, dat betekende natuurlijk dat je bijna altijd met de Duitsers had gehuld. Ja. Maar dat betekende wel dat mijn oom en de rest van de familie uit Beeswaag hadden dat van tevoren geweten. Die hadden geld meegenomen, een borg betaald. Maar dat betekende wel dat zij de andere dag, als het ware, al aan het werk moest. Ja. Nou ja, ze kwam bij mijn grootmoeder in te wonen. Nou, daar pasten die 3 kleine kinderen niet meer bij. Dus mijn oom had al geregeld dat wij in het Oldburger Weeshuis kwamen. Ze moest wel officieel een brief schrijven voor de show, denk ik, min of meer. Maar het was al geregeld. Maar Bruts, jouw hart net. Nee. Je wordt bij je ouders bij hellen. Eerst uit Canada bij jouw heid bij. En dan hier nog eens bij je man bij. Ik weet daar totaal niks van. Zelfs die hele lange bootreis kan ik niet, helemaal niks herinneren. Nee, maar je zoon is het verdriet, het bloed hing je, maar dat is dus Nee, niet. daar heb ik totaal geen last van gehad. De vader en moeder, ik was nog maar 3,5 natuurlijk, van dat weeshuis waren mijn nieuwe vader en moeder. Ja. Zo simpel was het. Ik moet die periode in dat weeshuis. Want ik pak even de laatste Ja. zin van het boek. Ja. En meestal maar kepen als ze het hele verhaal jaren wel. Jo beëindig je eigenlijk dit boek. Je had net zelf net schreeuwen, maar dat is jouw verhaal. Als ik zou mogen kiezen, zou ik mijn jeugdjaren op dezelfde manier overdoen. Ja. We horen Jo haar 15 hier Ja, 15 jaar in het weeshuis in zitten. het wees zit. Hier seconde speed van. Nee, absoluut niet. Mooie jeugd. Ik geef dat ergens in het boek ook wel aan. Toen realiseerde je dat niet, hè? Maar wie had op dat moment toilethuis? Wie had centrale verwarming? Wie had een douche? Ja, dat is de Helemaal praktische niemand. kant. Nee, maar dat betekende dat bij ons alles kon. Ja. Geld was geen gebrek. Kijk, het is geen stadsweeshuis. Hè? Als je het hebt over... Je zegt tegen iemand, ik zat in een weeshuis, dan is het wat zielig. Ja. Maar dat is, in een burgerweeshuis is dat nooit aan de orde geweest. Maar nooit de leefde, de knuffels van mem. Nee, mis? die liefde kreeg ik daar. Toch wel. Ja. Ja. Het geldt niet voor iedereen, hè? Want er zijn ook kinderen... Nou, later- jij net altijd even positief. Nee. Maar goed, dat waren kinderen die er op een 13e in kwamen, 14e in kwamen. Ja, jou wint volle jongen. Ja, ik Je wist net dat. net geboren. Nogmaals, het boek, ik let het nog even zien. William Lord geeft echt heel goed hoe dat weeshuis Ja. en alles wat er. Ja, dat was ook de opdracht, hè? Dat over de jeugd, maar meteen natuurlijk mijn verblijf in de binnenstad. De nieuwe stad, de winkels die er waren, de opening VAT 69, et cetera, et cetera. Die periode wordt ook helemaal meegenomen. Maar ik word toch even sprong naar Joert, meidje, 2021, 4 mei. Ja. Hoe bleef je het nou? Je bent inmiddels ook op leeftijd. Dat je een band bent van de Canadese militair. Wat vind je van dat gegeven? Dat die oorlog zo'n rol spelen had in jouw leven? Dat is pas van de laatste 3 jaar. Daarvoor totaal niet. Want ik kende mijn vader niet. Ik heb nooit naar hem gezocht.
blijkt, als mijn moeder komt overlijden, dat hij wel naar ons gezocht heeft, maar dat heeft ze ons nooit verteld. Ja, wrang is dat. En dan ontmoet ik bij toeval mensen bij de Oldhoven die uit Calgary komen. En die waren hier in Leeuwarden op zoek naar het huis waar haar moeder had gewoond. Ja, die woonde trouwens nog in Calgary. Die was ook met zo'n Canadees militair getrouwd. Ja. Maar dat huwelijk is hartstikke goed gegaan. En die zochten voor mij op een gegeven moment de geschiedenis van mijn vader uit. En die mailden ze mij, foto van het graf. Ja. En toen ben ik met mijn kinderen daarheen gegaan, 3 jaar terug, om dat zelf allemaal te ervaren. En vanaf dat moment realiseer ik me dan ook terdege dat hij bevrijder was van Leeuwarden. Ja? Maar daarvoor totaal niet. Nee. En je zegt mijn stralend gezicht. Dus ik ben blij dat je ook zo gelukkig binnen en worden binnen eigenlijk vanuit die periode. Ik lees het boek nog een keer zien, William Lord. Zo even West te verkrijgen, weet je dat? Bij de boekhandel. Ja, Google je maar even op het boek. William Lord, Oldburger Weeshuis, nummer 3. Dank u wel voor je komst. En mooi dat je er zo uitkwam binnen. Ja. Ben ik heel blij mee. Dank u wel. De rest en het hele verhaal staat in dit boek. Dus kijk je hem meer als horen hier. Een van die verhalen die staat tekend binnen door de Tweede Wereldoorlog. Dus Steven Joert dus bij stil. Op allerhande mogelijke manieren. Maar ik muziek optreden. We gaan nog één keer, dames en heren. En daar ben ik heel blij mee. Want ze zijn ooit ambassadeur voor de vrijheid. Jeren Vlien en no bissen het werk. Ik vind het fantastisch om te kondigen. De man van de kast. Naar de wind, de boodschap in het lied. Voel de waarde van een lach in de onschuld van een kind, in de kleur van elke dag. De tijd tikt door, we stoppen het niet. Dus waar wacht je op? De tijd tikt door, waar wacht je op? De tijd tikt door, waar wacht je op? Vind het antwoord op de vraag in de midden van een boom, in de bloesem van vandaag. Zoek niet verder dan je kan, laat je drijven op de stroom, voorbij de rotsen zonder plan. De tijd tikt door, maar stom in het niets. Dus waar wacht je op? De tijd tikt door, waar wacht je op? De tijd tikt door, waar wacht je op? De tijd tikt door, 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 de tijd tikt door. Kijk naar het 5 en 3. Luister naar de wind, de boodschap in dit lied. De tijd tikt door, maar stop in het niets. Dus waar wacht je op? De tijd tikt door, waar wacht je op? De tijd tikt door, maar stop in het niets. Dus waar wacht je op? De tijd tikt door, waar wacht je op? De tijd tikt door, waar wacht je op? De tijd
Ja, o jong. Ja, heerlijk om weer te spelen, jongens, of niet? Te gek. Ja, vorig jaar hadden we ons jubileumjaar, 30 jaar. Dus dit jaar 30 jaar plus 1. En we gaan trouw mij... ja, dit nummer hebben we in 2 talen, in het Nederlands en in het Fries. Maar vanavond gaan we natuurlijk doen in het Fries. Want we hadden het idee dat er heel veel Friesen ons zien binnen naar deze livestream, naar deze uitzending. Dit is het van mijn gevoel. De contouren in het land ben verrode door de tijd. Het is deze goed het veld en ik weet me zelfs geriet. In een doolhof van emoties gaat de tijd om mij voorbij. Ik ren door de oude paden, weet ik je iets rond mij dij. De hinders in het veld, de moeder op het dik. Ze binnen er net meer, het is net meer gelijk. Ik zocht weer aan de beelden, maar dan stond er net meer wist. Is daar een grote leegte, ik viel een groot gemis. Het liek het krijgt, dat jij me jaren ken. Het liek het krijgt, dat ik in verliezen ben. In het hart van mijn gevoel, zal ik daar niet vergeten. In het hart van mijn gevoel ben ik bij jou. Ik denk waarom en ik voel dat ik bij mij de laatste koer. Vanaf de eerste tijd. De woorden uit die brief staan in mijn holle schreeuw. Ik dwaar me terug de jaren, maar net heb ik verdreund. Dus als de wind mij jukken jouwt, mij oneindig denken docht, dan zoek ik naar de lucht, de schone volk, voor het lucht. Het liek het krijgt, het tijd me jaren ken. Het liek het krijgt, dat ik in verliezen ben. In het hart van mijn gevoel, zal ik daar niet vergeten. In het hart van mijn gevoel, bestoor met mij. Ik denk waarom en ik voel dat ik bij mij de laatste koer. Vanaf de eerste dag zoek me verdriet naar de hemel op de wolken. Om daar weer rond te krijgen is meer mij te volgen. In het hart van mijn gevoel, zal ik daar niet vergeten. In het hart van mijn gevoel, bestoor bij mij. Ik denk waarom en ik voel dat ik bij mij de laatste koer. Vanaf de eerste dag.
Ja, we spelen een aantal nummers van de jongens en de helte is Fries en de helte is in het Nederlands. Volgende is ook weer in het even militie in het Fries en het gaat eigenlijk over de Friese vrijheid. Else Greens voorbij. Duurs mij hem gewoon bij, hè? Kom maar. Kom maar een beetje in de stem, ja. Rit misschien te krijgen, de jong valt door de man. De steen ze mij haar beiden en hij zocht nog rust naar haar. Ze steen voor haar een hutte van Polen, Liemen rijdt. Zijn hand leidt op haar schutte, hij wordt mijn kwaadheid. Uit hier als 1500 verrode maatschappij. Ze leierden en toenden, ze vielen haren vrij. Er is vaak wel wat kinder, hij maar soms op oorlog spaart. Maar mensen hij van stenen, nou de beurten negen waar. Dat has ze niet te klein en al hebben ze gejild. Het eten dat ze krijgen is de rijkdom van het veld. Het hier als 1500 een nieuwe heerschappij. Ze boeren er net onder, wij blijven altijd vrij. Op zang en bas. Het regen schiet het kanker, de jong valt hoe de stert. Ik wacht het een lied swanken, nog een stoftje haast op bed. Ze jeuzelt 100 uit, de taal die ik met me bijgebracht had. Maar hij droog het ruut, dat ze naar binnenkomen maat. Het hier alweer 2000, Europa dat we naar. Vankers jong en nieuwzet, en laat het dan naar mij. De zinnen schiet al liever oeders lood, brengt hier een boot, en ze daar op naai. De wind helpt al alle dagen om, keert van allerlei lood, en ze kreeg voorbij.
Ja, wij zijn ambassadeur van de vrijheid in Friesland dit jaar. Dat komt wel goed uit, want wij zijn het iets van 22 jaar, 23 jaar Egwest. Dus er is al heel tierlien. Dat was een hele bizarre dag, weet ik nog. Ik weet nog dat we sowieso, ik ben drummer, dus ik moest 2 drumstellen mee hebben. Er waren 2 crews mee die dag. Ik weet nog dat we met de helikopter gingen, dat Peter en ik het eerste rondje bij Amsterdam best wel een beetje beroerd waren. Dan gingen ze een rondje boven dat plein maken met die 20.000 mensen. En dan hoorde je al die mensen juichen, dat was natuurlijk wel heel bijzonder. Wat ik heel indrukwekkend vond, dat wie dan als het van stad naar stad vleest, 4 of 5, wien dat er. En dat is eigenlijk zo'n groot plein juist, dat is al die mensen staan juist. En dan stap je die helikopter en dan geest waar die mensen spelen. Alles die al voor is klaar, we hebben alleen de gitaar zien op reg. En dan ga je spelen. We waren toen een landelijk heel grote bekende band. En nu zijn we nog steeds wel bekend, maar ik ben een stuk ouder en een stuk wijzer, een stuk rustiger ook. En we hadden trein hier hoe nadenken gekend. En vandaar dat we het heel mooi vinden om in deze tijd van ons leven nog een keer ambassadeur te wezen van de vrijheid. Het is een eer voor ons om de boodschap uit te dragen dat wij in een vrij land leven. Dat wij, en helemaal in Friesland, dat wij zeggen van dat wij nou, we kunnen boeten alle keren nou we dat willen. Dat is van de stad, is dat alweer heel oors. Maar die vrijheid van echt vrij wezen en dat is net in oorlogsgeweld is, dat is voor ons heel belangrijk en een hele eer dat we dat vertolken maken. Nou ja, dat is normaal gesproken sta je er eigenlijk niet zo bij stil, omdat wij natuurlijk sowieso in een land geboren zijn waar vrijheid eigenlijk heel normaal is. We hebben natuurlijk altijd in vrijheid geleefd, maar nu met deze toestand, met die pandemie, worden wij ook ineens beperkt in vrijheden met de avondklok en zo. Maar dat staat natuurlijk niet in verhouding wat er toen gebeurd is. Maar je realiseert je wel dat iedereen nu wel weer snakt naar een bepaalde vrijheid. Misschien wel meer dan ooit tevoren. Het afgelopen jaar eigenlijk het thema vrijheid het grootste thema was. Want de lockdown dat staat eigenlijk haaks op de vrijheid. En toen zag je ook weer hoe kwetsbaar het is, het gevoel van vrijheid. En dat heel veel mensen zelfs een klein stukje vrijheid niet konden opofferen. Terwijl het soms ten koste ging van het leven van een ander. Vrijheid is ook om je in te leven, en daar gaat een prutte mis mee, dat je je net inleven kan op een oorzicht viel. En er zijn mensen vaak die zeggen van, ja, ik denk zo, en mijn oor denkt oors. Dat mag je ook voorstellen kennen, mag je inleven kennen. Nou ja, je bent er net zo vol mee bezig zolang het je vrij bent. Maar op het moment dat hebben we nou dit issue bijvoorbeeld, daar rond hier worden we toch beperkt in onze vrijheid. Met de avondklok en dan had dan een orenreden om het algemeen welzijn van de mensen in Nederland, in de hele wereld, om gezondheidsredenen. Maar dan is dat wel van hoe belangrijk vrijheid voor die is en hoe snel als dan eigenlijk bewust bent van het feit hoe groot goed vrijheid is. En daarom is het wat dat betreft wel een positief iets dat we dit meemaken hebben. Van, nou, we moeten dus nog altijd heel goed daarop passen dat er geen dreiging is van geweld of een ziekte om die vrijheid met z'n allen te bewaken. En dat is, daarom is deze in 2021 4 mei-viering een hele andere 4 mei-viering dan alle voorgaande jaren iets meer leven. Want toen leven we gewoon in absolute vrijheid. Nou, het verschil is zelf dat wij nou net bevrijdingsfestivals kennen. Wij zijn heel blij dat wij vrij zijn om nou ambassadeur Jeffa Wezen te kennen van in Friesland dan. En voor jezelf is dat hartstikke leuk om te doen. Om gewoon, en een eer om te doen. En wij kunnen inderdaad nog net zo goed uitpakken, maar we jou al een optreden in de harmonie. En dat is, en daar proberen we ook uit te dragen van wat de vrijheid voor ons betekent. En nou ja, daar hebben we onder andere dat festival ook voor, Spel zonder grenzen. En daar komt die vrijheid wat meer naar voren nog, denk ik. Nou, onlangs heb ik dat liedje opnieuw hebben we dat opgenomen bij mij in de studio. En iets ander arrangement. En, iets meer naar deze tijd toe getrokken. En ik ben blij dat we er toch eindelijk na jaren iets mee doen. Het heeft op een album gestaan in 2010, Welkom Thuis. En ik heb altijd een goed gevoel bij dat liedje gehad van daar moeten we iets mee doen. En nu brengen we het uit is het uit op single, dus daar ben ik heel blij mee.
Dit nummer gaat daarover dat wij vinden dat mensen alle jaar een eerlijke kans krijgen. Maar als je nou uit Syrië wij komen, uit Amerika, uit Noorwegen of uit Friesland, iedereen moet een kans hebben om vrij te wezen. Hij heeft zoveel te geven. Ligt er hier soms zijn kans? Eindelijk iets om voor te leven. Maar ontspringt hij de dans. De dans van wikken en wegen. Het spel van woord en debat. Verhaal van zon en van regen. Blijft het droog, wordt het nat. Want het spel zou een spel zonder grenzen moeten zijn. Zonder mes op de tafel gespeeld. En een land zou een land voor alle mensen moeten zijn. Met de kansen liefst eerlijk verdeeld. Eén lied, twee verhalen. Eén kamp, zelfde schuit. Bang opnieuw te moeten dwalen. Na een negatief besluit. Zal hij ooit kunnen vinden wat zijn land hem ontnam? Als een kind zich nog binden, zeg hem dat het nog kan. Want het spel zal een spel zonder grenzen moeten zijn. Zonder mes op de tafel gespeeld. En een land zou een land voor alle mensen moeten zijn. Met de kansen liefst eerlijk verdeeld. Ja, het spel zou een spel zonder grenzen moeten zijn. Zonder mes op de tafel gespeeld. En een land zou een land voor alle mensen moeten zijn. Met de kansen liefst eerlijk verdeeld. Hij heeft zoveel te geven. Maar wie geeft hem zijn kans? Dat is uw single. 4 mei single van 2021. Ik ga er ook mijn nummer van het album Noorderzon, al een oud nummer. Ik ga er iemand die het probeert via de reg van een oor heger op te komen, meer macht te krijgen. Het heet Gouden Bergen. Zag een man die zich niet leiden door wat een ander had gezegd. Zich verschuilen achter woorden, overtuigend maar onterecht. Hij hoefde niet te denken, dat werd voor hem gedaan. Als hij weer voor een keuze kwam te staan. Hun opzet leek te werken, ze spraken duidelijke taal. Gevoel
Roze harde woorden verpakten een mooi verhaal. Je zag hem lopen door de straat en met zijn vrienden op één lijn. Vanaf nu zou hij voor altijd iemand zijn. Want ze gaven hem het uitzicht op een toekomst en een doel. En een heuvel om op te wonen en in zijn tuin een luie stoel. Maar bij de gouden bergen, daar is hij nooit geweest. Want het einde en de twijfel kwamen eerder dan het feest. Werd kwetsbaar op zijn zetel, maar wilde leven als een vorst. Verdwaasd door al de luxe en door het lessen van zijn dorst. Hij stond op eenzame hoogte, op een pilaar van macht en angst. En als een roofdier, zo bewaakte hij zijn vangst. Want ze gaven hem het uitzicht op een toekomst en een doel. En een heuvel om op te wonen en in zijn tuin een luie stoel. Maar bij de gouden bergen, daar is hij nooit geweest. Want het einde en de twijfel kwamen eerder dan het feest. Ze gaven hem het uitzicht op een toekomst en een doel. En een heuvel om op te wonen en in zijn tuin een luie stoel. Maar bij de gouden bergen, daar is hij nooit geweest. Want het einde en de twijfel kwamen eerder dan het feest. Bij de gouden bergen, daar is hij nooit geweest. Want het einde en de twijfel kwamen eerder dan het feest. Peter van de Ploeg op gitaar. Ja, dames en heren, het kast, het bloed. Een feest om die man om het werk te zien. Weer eens 30 jaar bestaan ze al. En ze hier natuurlijk voor een kolkend plein vol met mensen, duizenden gezichten. Het bevrijdingsfestival afsluiten wil. Dat ziet er even net in, maar we zijn wel heel blij dat ze in deze prachtige omjouwing van de harmonie deze mooie nummers spelen.
Jongens, bedankt alvast. Siep, we praten nog in de piepvol. We gaan een prachtig mooi interview nog even met hem, jongen. Ik dacht bij, na je single uit me hoor, we nog steeds vol viewer en je ging gewoon lekker terug, denk ik. Hè? Ja, we zijn inderdaad vol viewer. We zijn bij een prachtige plaat bezig. Dit is nou weer een oud nummer, was correct. Beetje in een jaske op opname. Wat na opname, iets heger. De meeste zangers die beginnen steeds leger te zingen. Steeds heger, hè? Steeds heger. Apart. Maar transformatie bezig. Maar wat dat betreft een mooie singeltje. En we zijn er ook aan het schroeven naar je plaat. Dus we zitten wat dat betreft vol viewer. We hebben eigenlijk alle tieren ervoor. En bijzonder hier dat we dat materiaal verzamelen kennen. We hebben een heel soort emoties plakvinden. Dus het belooft een heel mooie plaat te worden. En wat me bedoelt verbazen, en ik bedoel het echt positief. Ja, ik ga in mijn jubileumshow in Amsterdam. Hè, meer dan 30 jaar bij elkaar. En nou, zo hoe je mij elkaar omgaan. Het is nog steeds zagemoedelijk. Een knipeeg, even een slag op het schouder en het is clear. Verwondert die daar zelf wel eens hoe dat het nog steeds ageert met je? Ja, dat is. We gaan natuurlijk samen basislijn hier in Jontig al. We gaan zelf volgens mij maar oplutsen, dag in, dag uit. Tot heel lang op game in het boetelaan. Dus wij kennen maar tro en tro. En dat is heel mooi. En iedereen had zijn sterke kanten. En respecteren maar. En we zijn heel wies mee waar. Dat we nog steeds bijna binnen in deze samenstelling. En dat we. Ja, zo'n fijn muziekmeisjes kennen, dat we het maar omvullen. Had zo'n corona hier nou nog invloed op de stemming in zo'n band? Dat er meer spanning komt of juist net? Of maakt het eigenlijk net zo vol meer uit? Wat er gebeurt? Ik bedoel, het leuk is oors, maar... Nou ja, we gaan nou... dat laatste optreden dat we bij mij in het theater... waar ik de interview weer ze krijgt. Dat we in december, 20 december, weer een livestream. Dat we voor het laatst met spelen hadden. Toen hebben we zijn vorige week... Nou, we moeten dan maar even repeteren. Want ja, zo lang net spelen. Maar ja, we denken, nou, hier zitten. Ja, het hoeft eigenlijk ook niet. Want dan hebben we een bakje koffie gedronken. Want het is gewoon... Het tweede natuur van is een waar muziekmeisje. Je had er al van alles over zijn, maar toch nog even over deze dagen. Derde bedenking, 4 mei, bevrijdingsfestival, Joert, 4 mei. Dit maar we de komende jaren gewoon maar terug in. Ja, ik denk dat we er sowieso met trok in maken. Want het is ook even ik ga zelf ook liedje ben. Zoals Justin Roen zit met zijn handen op de bank en mij die 2 minuten stilte. Dat maakt het zo'n indruk. En dat Smit die zei even waarom van hoe het echt kan. En dat er een hele soort land binnen werd geen vrijheid is. En dat het op een loer leidt dat er altijd krachten binnen die dat proberen oren eronder te krijgen. Dus we moeten gewoon een traditie, dat maakt gewoon zo blauw. En 4 en 4 mei ben er een hele mooie dagen voor in het foire hier. Ben je al een beetje ontplan van straks dat alles weer een beetje jip mij en zo wat heen? Plannen, Ja, nou, schema's, dat soort dingen? Krijg eens wij plannen uw suf en we zijn vooral de agenda. Ik ben met mijn trade agenda bezig, want die is gewoon zwart van dingen die net terug in. Dus wat dat betreft, je mij wel steeds een plan, maar wel een beetje zo van, nou, we moeten zien wat er al hier terug in kan. Maar we hopen toch echt wel dat we vanaf juni weer wat spelen kennen. Daar gaan we eigenlijk wel vanuit. Ja. Je bent nog net helemaal van u zo, want ik ga nog een prangende vraag, maar ik bedank alvast even Kees, Nico, Peter, Sietse en de Siep. Het was mij waar genoegen dat je met Joert hier woont bij u hier in deze bijzondere omstandigheden. Ik neem alvast afscheid van jou als jogger. Want dit weer bevrijdingsfestival 74 plus 1. Een gekke titel, een gekke dij, een gek hier. Maar we kunnen wel het muzikale, maar het orenfeestje nog steeds bouwen. Hopelijk takken meer weer in alle normale vormen. Maar ik ben blij dat we toch de mogelijkheid krijgen en van het comité, van de harmonie en natuurlijk ook van Omroep Friesland. En al de gasten die er hier best binnen om dit feestje op deze wijze nog te vieren. Dank u wel. Ik zet mijn pet op. Wil je hem nog één keer de naaien doen, jongens? Dat kan je er nooit genoeg van wel. Wij net, ik hoop jij merkt net. Dank u wel. De kast. De nacht is voorbij, de zin is vrij om heen te keren. Als het de dij, de maan is te nij om stil te staan. Het leven wie wrang, het wacht zijn te lang, maar het neemt een keer. Wees maar niet bang, nee weer bang, het hoeft niet meer. De zul je dij beginnen.
dat ik net bij die ben. Geen hoef ik voor huis rennen zonder zin. Ja, met die hand, ja, met die het, als dan het door mijn mind. Hier is mijn hand, hier is mijn het, ja, mijn bestaan ondij. Lang wie het kan, en zuster, als komt het dij, vindt het lucht, zien wij. In een nieuwe tijd. Ik kwam net uit de rier, het paard dat ik hier, het wie zonder eind. De tijd die er weer, het het dat ik hier, het wie verzijn. Want ik ga mij aan dat joen, mezelf in dat voel, begin op een nacht. Ja, de liefde had woon, het van meesken boon, maar voel vrij. Dus zul je en daar beginnen, dat ik net bij die ben. Rennen zonder zee. Ja, mijn in hand, ja, mijn in het, als dat het door mijn mind. Hier is mijn hand, hier is mijn het, ja, mijn bestaan ondij. Lang wie het kan, en zuster, als komt de dijk, vindt het lucht, zien wij. Zuster, als komt de dag, vindt het leuk.